Welkom bij het programma Gewest Friesland, waarin we fragmenten zien van reportages, of eigenlijk hele reportages die het iets makker waren in het programma Van Gewest tot Gewest. En waarin zelfs Friesland een wichtige rol hier, omdat er alweer dingen hier in Friesland spelen. Die het makker waren toch Johan van der Zee, programmamaker van Gewest tot Gewest. Hij had de meest mooie reportages over Friesland maken. We sturen ze wat wild uit, want we zullen nu even houden over oktober. Hè, dan is altijd de strontrace. Maar deze reportage hij komt uit 1890. Dit oer de man die de strontrace in de tijd betocht had. Dat is Rijt de Jong officieel. Maar hij wil alleen maar rijden. Ja, dat is ik wat eenvoudig. Wennen in de Fjordtour in Warkum. Wennen ik nou wat op de andere manier. Maar je broeken hierin, beelden die hem jeder maken hier van de strontrace. Hè? Ja. Ik. Maar ik van de reis naar Berlijn. Dat was een hele merkwaardige reis. Er rijdt mij een aantal skippen heen ze onderwijs als ze ruzie kregen. En de ene helft is naar West-Berlijn gaan en de andere helft is naar Eerst-Berlijn gaan. En wij winnen in Eerst-Berlijn en daar zeggen we het spel ik binnenkom. Hele bijzondere gebeurtenis. Rijdt is nog maar een groep jongens toch Checkpoint Charlie. Dat weten we alleen nog. Ja. En wij filmen in Eerst-Berlijn. Met begeleiding van de Eerst-Duitse televisie. Wij mochten net daar alleen nog maar iets. Nee. Er was dus een vrouw en een man van de Eerst-Duitse televisie die wien mij. Ja, prachtig. Ja. Maar ja, de echtpunt is dan toch die stukjes strontrace die wij filmen. Dat weer mooi. Dat liet wel letterlijk nog wel eens een keer Hondals die reportage, maar we eens even zien hoe dat inklaai. Is ik nog net helemaal digitaliseerd. Maar deze van Rijt Wol. Nou, we beginnen eerst even een zien. Rijt in jongetje, 18 jaar, een prachtige reportage van Johan van der Zee. Begon eigenlijk in de jaren 50 toen er een sloopregeling kwam voor de binnenschepen. We hadden toen dus die hele grote vloot nog gemotoriseerde, meestal verlengde oude zeilschepen. Ik wou ze dus weer graag in de vaart houden. Je weet dat dat dan alleen kan als je ze op een monumentenlijst krijgt, zodat ze niet gesloopt mogen worden om welke domme reden dan ook. Dus niet de schroothoop in voor nieuwe kanonnen voor nog een nieuwe oorlog, maar misschien wel een paar de schroothoop in om nieuwe zeilende bedrijfsvaartuigen te maken. Als je nu naar de start van de strontrace kijkt en de beurtveer en de visserijdagen dit jaar, dan moet je realiseren dat 80% van die schepen die nu hier onder zeil meedoen, toen nog verlengd en met een motortje erin op de Rijnvaart bezig waren en in de kanalen van Frankrijk. Ze zijn terug onder zeil gebracht en mensen verdienen er hun boterham mee. Dat ze kwaren voelen wie een wonder. Ons speelt op ijsem stroom bij hege zee. Verriesden uit het skom gingen wij onder. Dat ze kwaren voelen wie een wonder. Wie in het wetter goden of godinnen. Of drinken dieren zonder ziel en zinnen. Dat ze kwaren voelen wie een wonder. Ons speelt op
Ik wou altijd wel graag bijen, maar het kwam er niet van. En zeker de laatste 15 jaar niet, omdat ik dan zo slecht zie. Dus ik kan geen moer meer zien. Maar nu Cornelie er is, nu doen we het samen. Grappig hè, waar die wespen allemaal vandaan komen ineens. Ga jij maar naar huis. Ik zie nog ongeveer 9%. En, nou ja, het schijnt toch een beetje te kunnen nog. Het heeft wel veel pijn gegeven, maar het kan. Ik voel me het veiligst op het bekende terrein. In een onbekend gebied heb ik het veel moeilijker. Ben ik nog voorzichtiger en loop nog langzamer of minder gauw ergens naartoe. Omdat ik eerst de dingen toch wel op een plek moet hebben voordat ik me er tussendoor ga bewegen. Het is niet zo leuk om elke seconde op je bek te gaan. Dus als alle schippers even bij mij willen komen op afroep. 1974. Rijdt organiseert de eerste strontrace. Hij wil bewijzen dat het zeilende bedrijfsvaartuig nog toekomst heeft. Daarom varen 5 oude schepen met gedroogde koeienmest naar de Bollenstreek. En moeten ze, opnieuw zonder motor, zo snel mogelijk zien in Workum terug te keren. In de overgang van de echte zeilvaart naar de motorvaart is de mens een zwakke schakel geweest. Hij heeft de verleiding niet kunnen weerstaan om, als er een hulpmotor aan boord van een zeilschip was, toch te gaan stomen. Alleen maar te gaan stomen en niet meer op de zeilen te varen. En daar was die hulpmotor ongeschikt voor, want om alleen te stomen is een hulpmotor te zwak. Well, the large separation involves you and the products of wealth push you along on the byway of their spiritless undying selves, and you press on God's way to your last dime as he hands you the bill, and you're spinning slipstream, tired seasoning, paddle right out of the net, and you paddle right out of the net. Het is een beetje toeval dat ik dus niet schilder ben geworden alleen maar. Ooit wou ik graag naar de schildersklas van de Rijksacademie in Amsterdam. En even daarna ontmoette ik de oprichter van de stichting Goed Wonen. En die man die zei tegen mij, je moet helemaal geen schilder worden, maar word maar architect. Maar wat wilde je zelf? En ik wist het niet. En ik werd toch maar architect, maar bleef wel altijd schilderen. Zullen we eens kijken naar de bouwtekeningen? Ja, er was een prijsvraag begin jaren 60, als ik het goed heb, voor een ontwerp voor een nieuwe Lutherse kerk in Kopenhagen. Het was uitgeschreven, de Lutherse kerk is staatskerk in Denemarken en het was ook uitgeschreven door de bisschoppen en de vergadering. En goed, dit materiaal is dus ook naar Kopenhagen geweest. Dit is het schip van de kerk, dat is de klokkentoren, dat is de pastorie. Dit is een ronde doopkapel, een vierkante trouwkapel en een driehoekige rouwkapel. En op de interieurfoto van de kerk zie je dat het allemaal bogen zijn. Hier is het altaar. Het was helemaal wit van binnen, maar met een geschilderde altaarachtergrond. En het dak van die kerk is hol van boven. Dus dat verzamelde het regenwater. Het regenwater liep via een lange goot langs de buitenmuur, spuwde ook af over de doopkapel.
De plan is nooit... Nee, die prijsvraag heb ik niet gewonnen. En het was zelfs zo, die foto's zijn natuurlijk van een maquette gemaakt. Die maquette was 1,40 bij 1,40, dus er is een kist van 1,5 bij 1,5 bij 1,5 naar Denemarken gegaan. Maar de maquette kwam in elkaar getrapt terug en op veel foto's zonder voetstappen. Dus kennelijk was die jury zo kwaad op dit ontwerp. En wat vind je daar dan van? Ja, dan heb je het weer. Je moet van mensen houden, maar ze zijn er niet waard, hè. Word je dan zelf kwaad? Even ben je natuurlijk boos omdat ze aan je spullen zitten, maar dat is niet het ergste. Het ergste is natuurlijk dat ze niet begrijpen wat je bedoelt. Maar jij wilde steeds wel wat vertellen aan mensen. Ik wilde wat vertellen, ja. Maar wat wou ik nou vertellen? Ja, dat wil ik graag weten. Ja, maar misschien wil ik dat zelf ook wel graag weten. Je weet het donders zo goed, Red. Nee, ik weet het niet, geloof ik, Johan. Ik ben erg begaan met de mensen. En het oude clownsprincipe van je moet van mensen houden, maar ze zijn eigenlijk niet waard. Zit me ook alle dagen dwars. Dus ik wil eigenlijk graag mooie steden voor mensen bouwen en niet slechte steden. How many roads must a man walk down before you call him a man? How many seas must the white dove sail before she sleeps in the sand? Yes, and how many times must the cannonballs fly before they're forever banned? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Her sister lives in Maryhill. 1981, het 9e jaar. Er is van alles bijgekomen. Er is een shantyfestival, maar ook het Beurtveer Workum Amsterdam en de visserijdagen horen nu bij het Workum Zeilfestijn in de herfstvakantie. Rijd is de baas. We moeten dat niet ingewikkeld maken. Ieder schip gaat op de plaats liggen die hij vanmorgen aangewezen heeft gekregen door het lot. En wie vaart, die vaart en wie blijft liggen op de plaats waar het lot hem heeft neergelegd. Ja? Maar van later op de dag enkele opklaringen. Middagtemperatuur ongeveer 11 graden. Een waarschuwing voor de scheepvaart. Alle districten Zuidwest 7. Nou jongens, we moeten zo overstag. Goedemorgen. Ja hoor. Hoe lang lopen jullie al zo? Nou, ik nog niet zo lang hoor. Zeg maar, ik schat 2 uur, maar 9:30 ben ik begonnen. Ik weet niet hoe laat het is. Het is nu 9:15. Oh, dat valt nog wel mee. Maar het lijkt altijd heel erg lang. Ja, het is vrij zwaar.
Wat wil jij, de mensen die aan zo'n strontrace, aan de beurtvaart, aan de visserijdagen meedoen, wat wil je ze leren? Plezier. Want het nieuwe zeilschip, wat ik mij voorstel, zal er alleen maar komen als zoveel mogelijk mensen plezier in het zeilen hebben. In de techniek, in het ambacht van het varen onder zeil. En dan gaan ze vanzelf wel buiten hun vakantie ook weer varen met containers of met aardolie of met bananen of weet ik veel. 1987. Reid organiseert een reis naar Berlijn. Vanwege het 750-jarig bestaan van die stad. Hij vaart er met oude schepen naartoe. Opnieuw geladen met zakjes stront. Hij ziet kans bij de start de ambassadeurs van Oost- en West-Duitsland, die dan nog helemaal niet met elkaar mogen praten, in zijn armen te sluiten. Maar natuurlijk, Herr Reid fährt in die Hauptstadt der DDR und nach West-Berlin. Ja? Und wir freuen uns über alles, was nach Berlin kommt zum 750. Geburtstag. Ja, ich fahre nach Berlin, ja, mit diesen beiden. Ja. We varen naar Berlijn en we zullen die hele politieke muur, daar heb ik niets mee te maken. Berlijn is de hoofdstad van Europa en daar vaar ik naartoe. Een burg vol werken zit er geleerd. De vracht is verloren voor de skipper van Joet, maar hij had echt meer als zijn schip op een noot. Waar mij stroomt, liek in de wien, hing een tieneline. Het schip onder zeil is net achter helle, hing een tieneline. Het is natuurlijk zo'n klein bootje en als je er dan toch van alles in wilt maken, dan moet het heel klein en ook wel heel precies afgewogen worden tegenover elkaar. Want ik vind het leuk om zo'n klaptafeltje te maken en daar een leertje aan het touwtje te doen, waardoor er toch ook een vaasje bloemen in kan. En het moet allemaal wat sterk zijn, want dat ding slingert nogal, zoals ik zei. Dus als ik het tafeltje wegklap, dan kan het daar vast. En dan kan het vaasje bloemen weer hier staan. Zo. En dan heb ik er geen last van als ik in bed lig. Ja, zo gaat dat dan. Dat teerlampje zit dus net onder het deurtje, zodat als je in het donker erachter zit te sturen, het niet verblindt. En je toch hier kunt zitten koken. En hier tegen het dek aan heb je dan dus het bestek in het bordje en alle kombuisgereedschap. Waarom doet een mens zoiets? Johan, ik ben een klein jongetje wat heel graag speelt. Terwijl je ogen steeds terwijl ik niks zag. Ja, terwijl mijn ogen terugvielen tot 9. Die waren toen al teruggevallen tot 9%, zeg maar. En hoe red je dat dan? Ja, dat weet ik niet. De eerste 6 jaar was het heel moeilijk om nog iets te doen, omdat ik alles, zeg maar, als ik een spijker wou slaan, stond die voor mij, moest ik die spijker daar houden en de hamer hier en dan had ik de spijker krom daar in een ander beeld. En ik kon dus helemaal niks meer, 6, 7 jaar. En heel langzamerhand is die coördinatie tussen ogen en hersenen kennelijk weer redelijk geworden. Zodat het in die redelijkheid ik het nou toch allemaal in elkaar voevel. Sprookjes hebben altijd hele kleine elites gehad. 1997, de 24e start. Reid zit niet meer in de organisatie, maar zijn manier van starten kan niemand missen. Rot op. Een schip onder zeil is net achter helle. Hing je tieneline. Waarom je het al te volle betellen. Hing je tieneline. Net enkel 10 yield, maar ik kon naartoe. Wien energie is skin en net duur. Waar mij stroomt, liek in de wind. Hing je tieneline.
Hoi meid, dankjewel. Dankjewel. Ja. Hoi. Fred, wat ben je nou meestal? Opstandig of gelukkig? Vind je dat nou een aardige vraag? Ja, want ik zie... Meestal ben ik opstandig. Maar dat wil niet zeggen dat er ook niet hele gelukkige dagen zijn. Maar daar gaan de eenden. Hè? Het hele leven is zoals de zee. Ik ben net als de zee, woest en kalm. Zoiets. Voor mij geen baan aan de bal, voor geen goud. Haal hem, hijs haal hem op nou. Ben meer dan tevreden, op zee word ik oud. Met de heilboot, schelvis en kabeljauw. Altijd in actie voor de in touw. Haal hem, hijs haal hem op nou. Ja, 4, 5, 6, 7 weken al gauw. Met de heilboot, schelvis en kabeljauw. Dat weer rijdt. Ik blijf het een bijzondere man vinden. Ja, nou, ik ken hem, ik heb hem kennenleren bij de eerste strontrace. Die gaan wij echt filmen. En toen gaan we altijd wat contact houden. Ik had zelfs een schoftie bij hem kampeerd op zijn terrein. En ja, merkwaardige man. Ja. Hele grote verhalen. Je moet ze ook net al heel maar het... Nee, maar zien streven wel van een keer een week alle skippen ber op orde wijze varrelen zonder de motors te broeken en op eigen kracht enzovoort. Zat de skipperij dan vroeger in elkaar zat de visserij in elkaar zit. Het is wel een mooi idee natuurlijk. Prachtig. Ja. En het maakt het van Warkum elke keer in oktober een hechtepunt voor zich. Het is, ik ken er eigenlijk elke keer heen, want het is een geweldige... Ja, dat is ook dik vrede. Ja. En ze hadden er wel muziek omheen en maken ze... Ja. Witterheid nog wel al jaar dat uiteindelijk van hem bijkomt? Of? Dat witterheid wel. Ja, dat witterheid wel. Hij staat er nog een beetje boeten, maar hij raast er nog altijd voort. Oprotten. Ja, en dan gaat er in zijn lelijk eend zitten en dan riet er naar zijn fjordtour oer de dik heen. En ik zei, dan stierst hij, wat dorst dan? Hij zei, dan sta ik op het balkon en dan huil ik. Nou, mooi man. We gaan na een week verder met het programma Gewest Friesland. Dan showen we weer in het archief van het programma van Gewest, dat Gewest wat er verder over Friesland al je maken is. En dan, dag.